Jongens, wat had ik een minder week gewoon. De tongetjes werd ik echt wekker en mijn holle wie echt helemaal op zwom. En ik kon mijn eigen haast net met eten krijgen. Alle bleren op de holle. Ik heb net vrolijke meisjes maar pus en het die sassen en van die in tot mij, nou die saai zeg maar. Nou, het is echt net best. Het is gewoon verschrikkelijk. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben er weer. Haast, een soort van. Ik ben weer aardig bij de pinken. Jongens, wat had ik een minder week gewoon. Echt weer, ik ben zo ziek geweest. Ik hier een allergische reactie. Ik zal je precies vertellen wat er al gebeurd is. En je zit het al helemaal in mijn medische hoekje. Het zit als volgt. Ik ga eigenlijk al vanaf mijn 14e les van hormonale acne. Nou, dat gaat periodes heel goed, periodes wat minder. En ik ben een hoedspecialist en peelings en al dit soort dingen. En dat gaat altijd hartstikke best. Nou zie ik weer wat in een mindere periode, dus de acne weer wat actiever zeg maar. En toen zei de hoedspecialist van, hey, er is echt een medische crème en die doet het echt supergoed, echt supergoeie recensies en laten we dat eens bezieken. Dus dat gingen we bezieken, dat weer op Tiesje. En alleen nog de dingetjes onderstippen. En de jongens jokken al wel een beetje, maar klaar. Dat kan. De oren mannes. Nou jongens, mijn hele holle weer reed en jokken echt gigantisch. Dus ik hier voort gaan, oh dit is mis. Ik kijk op ziekje, maar blijkt dat maar 1 tot 2% is allergisch hiervoor. En nou ja, helaas wie ik dus 1 van die 1 of 2%. Maar het wie nog te dwan, maar ik dacht wel van, dit is net goed. De orendijs, dus dat wie de tongjes. De tongjes werd ik echt wekker en mijn holle wie echt helemaal op zwom. En ik kon mijn eigen haast net met eten krijgen. Toen had Ilse me naar de huisarts gebracht. En, want ik kon zelf net rieden, ik kon haast eigen het in van haar. En ik hier koorts trouwens, boven de 38. Had Ilse me bij de huisarts gebracht. Die had me anti-allergiepil genomen. Maar die zei van ja, het moet nou aan zijn wol heel gauw afzakje. Want als het slimmer wordt, dan kan het naar je binnen slaan. Het ziet ook nog op hoe het. Dat is op zich net gevaarlijk. Het ziet er heel raar uit en is heel vervelend. Maar is net gevaarlijk in die zin. Maar hij zei van stel het door naar binnen, dan wordt het slimmer. Dan was het misschien iets zwitters. Dus die hele dag de pil slikken. Maar hij moest naar een peerroer of verschil vielen. Maar ik viel geen verschil. Alleen nog het verschil dat het erger werd. Echt gewoon een hele dag op bedline, koud, heat, gewoon echt koortsig. De vreters, wie echt het allerextreemst. Ik word de vretermannen wekker, maar alle bleren op de holle. Ik heb net vrolijke meisjes maar pus en die sassen en ik hield net eens een energie om te praten of wat ik maar. Dus had Jelke de huisarts bellen. En toch zei van het wordt toch nog steeds slimmer, want mijn lippen begonnen toen echt te tintelen. Dus dan starten we voor direct met een prednisonkuur. Baal ik wel wat van, de boek leven net, maar dit kon ik net. Dus kon ik voort ophellen worden, ben ik voort met start. Moest dus eigenlijk redelijk gauw wel verschil vielen, maar als ik heel eerlijk ben, kwam dat pas echt. Nou, dit wie de vretermanners ben ik begonnen. Sneunen jongen een beetje, dat ik denk van nou begint het iets uit te zakjen. Dus toen ging de zwelling wat voort, de bleren die knapten in, men ging wat voort. Snijn en man, je staat gewoon wat slanker. En dan joert, tiertje, dus dan best haast een week verder, nadat ik de crème op smat had. Nog steeds ook wat vol. Ik ben echt heel vol aan het kwallen, zie ik van alles lezen, maar ik ben echt om mezelf vol te kwallen, want ik merk gewoon dat ik dat net doe, dan begint het weer dik te worden. Het is nog steeds dik en mijn hele hoed is dus natuurlijk helemaal vernachelen. In plaats van dat je denkt van, acne gaat hopelijk voort, krijg je dit. Maar ja, dat kan ik met in je kwalijk nemen, want een allergische reactie, daar kun je niks aan doen. Apotheek is nou druk aan het uitzieken, want ik ga in 2000 echt al via de huisarts een crème gewoon. Hier heb ik extra slimme reactie op, dat de prednison aan te pas komen moest. Dus ze zit dat nou nice ook al lezen en dan hoop je dat daar wat uitkomt. En oors moet ik sowieso een allergietest doen, want dit is wel een beetje gevaarlijk en net heel goed. En heel pijnlijk. Dus ik zit heel mooi met maskertjes tussendoor, even weer een jaloerke kwolje en dan kijk ik weer een 2 uur zo aan. Zo ben ik nou een beetje bezig. Paracetamol, piltjes had ik, prednison dus, koelsalve, Bepanthen, snotdoeken, prudde water drinken. Dat is het enige wat ik nou wat dwang kan. Ja, dat is even een update on me. Ik liet je hem nou eerst even een foto zien. Het is echt verschrikkelijk.
Nou, het begon dus maar gewoon wat reet en wat stipjes. Op zich prima. Wel pijnlijk al. Maar de volgende dag die ik echt helemaal ontploffen. En dit is dan de dag, oh nee, dit is nog de dag ervoor. Ik een beetje blaarvorming kreeg ik. En toen die vreters, die echt extreem. Hele dikke hollen. Echt alles opzetten. Eigen ziet me tegen. Hele grote bleren. Pus. Nou, en staarde gewoon. Kalevater. Ik werd een beetje op. Maar het weer echt. Nou, hier is juist wel dat de bleren voor binnen. Maar nou, dat eigen. Ik ben een beetje hier. Ik lijk wel een beetje Chinees. Tjibber hier heel te gek. Maar die vond ik wel leuk, hè? Een beetje oude hoeren. Matkinden. Nou ja, en staarde gewoon. En nu is het dus zo. Het is nog een beetje droog en schilverig. Maar ik ben al lang geleden dat Sofie weer is. Maar wat ik zei, ja, ik ben echt in mijn handjes kniepen met alle meesten om me heen. Want Chib en Ilse, Chib inderdaad, die bracht me een milkshake bij de McDonald's want ik heb helemaal geen zin in eten. En ik had zin, ik heb wel zin in een milkshake. Zei, komt er om mijn milkshake. Ilse had op Ildo past, dus Mem had op Ildo past. Jelke had de bandy. En ik kon net mijn zaak zien, bannenfeestje had Jelke helemaal alleen, die met al die jongens. Je had zelfs de vlogkamer waar nog echt super leef. Nou, en dan Marianne en Yvonne, die van mij een plak naar je boekpresentatie was binnen. Echt de vlogkamer waar echt zo leef. Gewoon jarenlang die de camera oornamen had en die mij Lois en Ildo een mooi TikTok maken had. En op hun post had onderwijls ik wel lekker ontkwalien koeren met mijn hollen. Dus ja, ik mij echt in de handjes kriepen met mijn familie en mijn vrienden om me heen. Dus dat heb ik er echt heel goed doorheen gesleept. Ik ben nog de eerste mannen dat ik wekker werd, maar die hele ballen hollen, dat mijn eigen ticht ziet, zaken helemaal de trend in, die weer helemaal van de kaart. Iedereen woont net naar mijn zin of bij me komen. Ja, ik snap het wat ik zeg, ik net uit, het is verschrikkelijk. Maar ja, jij kijk de bandjes en squallen brengen en eten en drinken, want ik koe echt niks. Ik echt gewoon D&D zie ik weken van. Ja, zaken, een glasje wetten brengen of via met mijn piltjes net en met nog salve haar en zo ontzettend leven en dat voelt echt als een warm bad, is maar al die meisjes zo mee heen. Dus ja, dat weer een beetje mijn update over mijn zoenens. Ik ga nog een compilatiefotootje maken. Ik heb echt het procesje in. Heel mooi proces. Dit is dan echt die procesfoto. Van die in tot mij, nou die size, zeg maar. Nou, het is echt net best. Het is gewoon verschrikkelijk. En als ik het nou bij shirt denk van, oh jongens. Het enige geluk wie denk ik dat ik zoveel koorts zie dat ik daar heel volle slipt. Ik ga echt dag en nacht slipt. Dat ik ook daar gewoon slipt, maar s'nachts ik gewoon weg. Dus ik ga heel volle slip gelukkig. Maar ik heb wel heel volle pijn hoor jongens. Ja, en ik ben net een pieperd. Maar dit is wel echt heel zeer. Dus ja, ik blow nog een mooi een paar dagen kwolien. Want ik merk wel zodra ik daar echt mee stop te lang, dan begint het weer te zwellen. En dan begint het weer zeer te wannen te jokje. Dus, en goed smarren. En paracetamol en prednison en wetter. Dus dat is een beetje mijn proces. Dus ik loop me hier echt nog een beetje waarom. Maar ja, ik neem de vlagkamer wel weer hoor. En nou ja, je weet even het verhaal. Dus denk er heel goed om was het op die hollesmast. Ja, ergens al ergens zo biskis net zo vol om. En dat wist ik natuurlijk. Kijk, nou, dan hiek ik het er nooit op dienen. Maar ja, ik bedenk me nou wel even. Zie ik even dat ik wedstrijds toch. En ik ben zeker uitziekje wat het nou is. Omdat het de tweede kerel is. De vorige keer wie ik er extra ziek van. Dus ja, ik smiet mijn maskertje op en ik ga even kwolien. Want dat is de beste remedie. Voor nou succes, vond dit nou echt zo'n zielige vlag? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chillen te downloaden voor die tablet of telefoon. En onder naar je chitvlog en hopelijk ben ik dan weer fris en fruitig. Want naar je chitvlog, hey hoi!